Dus hij had zijn eerste trekker in 21, de 4906. Ja, daar ben ik goed mee geworden. Wie vroeger op school ook al zei, jongens van de boeren die hier hun eigen merk. En dat kan ook altijd zien qua huismerk wie volle buiten de oorzien verzeld. Dat wordt op lijst wat een virus, dat bloei in je zitten. Vroeger dan Lego eerst leembedroom compleet nabouwen, trekkers en van alles erbij, werktuigen naaien van Lego en van alles met die miniaturen begint, omdat de trekker gebeurde Tommy wel meer loopt. Dus dan kost hij wat in verder, ja, dat trekkerspel is altijd mooi. Iets heb ik begonnen, alle soorten merken die er toen weer die verzameld staan. Maar ja, op een gegeven moment rent dat wat uit de hand en zei ze ja, maar keuzemeidje, nou, dan weer er maar niet een merk die het hoebelen, dat vind je net zo moeilijk. Dus toen ben ik op Duits verder gegaan. En hier heb je een model. Dat is niet een model, ja. Daar heb ik nog een miniatuur van. Dus heb ik, ja, ik ben 4 jaar dat ik die opknapt heb. Ik 3 jaar mee bezig geweest, helemaal origineel van nijmaken, vingerbalkje ervan, hefje ervan. Dat een mooie waarde zijn, wat zwilje over heer haar zijn bij de kernel met mijn bakje biks. En een blokje om tot de bos en hoedel wat heen en boeten om. Dat had door wat. En klopt het dat bij ons een oortrekker merk hier net nemen mooi? Heel raar, nee. Heb je maar niet in kleur. Als de jongens dan thuis kwamen van stage in, bij alleen bij een boerwij, en je hier een trekker mee van andere kleur en andere merk, dan zei ik onder rieten even nageruid zijn, want we onder rieten net in jongens. Ja. Dat is. Dan gaat het al 4. Dan gaat het heel 4, ja. Stel dat ik nou voor die zo'n trekkermerk, dan praat het hele dwars van de markeerde beton. Hoeveel ga je erin tussen gewonnen? Er zijn meer dan 400. De juiste aantal weet ik niet, maar wel meer dan 400. Dat weet ik al. Toen ik een keer 3 weken had ik bezig geweest met kindermeisjes, toen had ik gezegd hoe wij je het verteld, toen zit ik op 400. Maar dan ben ik inmiddels aan mijn neusje biek aan. Zo. Je zit een USB-stick in. Zo. Dat is het mooiste trekker te verstappen. Ik probeer die alles te verzamelen. Er zijn een paar modellen, hele oude modellen, die heb ik nog net. Je bent er wel, maar dan mag toevallig zien orde in. Dat is, in die kast zit nou een metalen modeltje, daar is ook nog een orde hiervan. Ik weet dat het er is, maar die man die hem had, die wil me niet kwijt. En dat is het mooiste, dat je alles net haast. Dan blijf je ziek in. Kijk maar even op de trekker zitten. Brum. Brum, brum, brum. Brum, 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 brum. Is mooi? Brum, zeggen we dan. Hey.